Hoi allemaal, vandaag fix ik de code 0 fout in Roblox. Open uitvoeren, typ % lokaal op data%. Zoek Roblox en verwijder het. Zo ziet het eruit. Hier is appdata, dit typen we. Dan zoeken we Roblox. Verwijder de Roblox map uit local low. Ga naar programma's verwijderen, zoek Roblox, klik om te verwijderen. Start een spel via de browser. Als dat niet werkt, herstart je PC en check of de fout weg is. Doei!